Ik wil heel graag die hattrick scoren. Ik heb goud behaald in het tafeltennis en goud behaald in het rolstoeltennis. En ik wil nu heel graag die wereldtop bereiken met golf. Ik wou het allerhoogste bereiken wat er in de sport te bereiken is. Ik wou met die medaille om mijn nek op dat hoogste podium staan. Dat was voor mij mijn ultieme droom. Tot het moment dat het misging. Op mijn 14 heb ik dus kanker gekregen. Ik weet nog als de dag van gisteren dat ik net uit die operatiekamer kwam. En dat die dokter tegen mij zei, je zal waarschijnlijk nooit meer kunnen lopen. Je hebt een dwarslesie. En ik heb die kanker wel kunnen overwinnen, omdat mijn basisfitness gewoon heel goed was. En de doktoren hebben ook wel gezegd dat omdat ik zo fit was, dat ik die kanker heb overleefd. Dus ik heb ook heel veel te danken aan sport. En daarom is sport me ja, ook altijd gewoon zo dierbaar. En dat wil ik ook heel graag meegeven aan andere mensen. Nobody wants to be alone. In 1997 ben ik gestopt met rolstoeltennis. Heb ik 10 jaar bijna niks gedaan. En na 10 jaar kreeg ik een neurologische aandoening aan mijn nek. Mijn hoofd stond helemaal scheef. En dat was voor mij de druppel, zeg maar, dat ik weer iets moest gaan doen. En toen ben ik gaan golven. Heel snel verkocht aan het spelletje, omdat het natuurlijk zo verslavend is. En voor mij zitten er een aantal fysieke dingen in de golfsport. Die heel belangrijk zijn. Het heel bewust bezig zijn met je houding. Het heel bewust bijvoorbeeld het lezen van de green. Betekent voor mij dat ik mijn ogen recht moet hebben. En dat was met die nekaandoening toen mijn hoofd zo stond. Ja, dat is natuurlijk heel moeilijk, want dan gaat er geen bal in met putten. Doet hij nou af en toe nog niet, maar dat is een ander verhaal. Ik heb nu geen excuus meer. En ik heb alleen een iets langer achterwerk dan de gemiddelde vrouw. Dus als ik vlak bij een boom sta, als ik dit bijvoorbeeld heb, dan heb ik een probleem. Ik zit denk ik nu op 70%. En dan wil ik, tenzij de techniek van die paragolven niet meer verbetert, dan heb ik nog 2 jaartjes nodig en kan ik maximaal, kan ik denk ik handicap 15 bereiken.